Op de komende TFAF is onder andere werk te zien van de bekende Limburgse beeldhouwer Arthur Spronke, die bijna 5 jaar geleden is overleden. En hier heeft hij altijd gewoond en gewerkt en er is nog ongelooflijk veel kunst van hem te zien. Zijn zoon Caius zal ons een beetje rondleiden. En dan is eigenlijk al mijn vraag van, is het nou precies zoals, ja, ik zou bijna zeggen tot op de dag dat hij de hemel in ging? Maar dat wekt de indruk alsof hij hier gisteren nog rondwandelde. Ja, zo is het. Het is nog eigenlijk helemaal in een originele staat. Zoals het heeft achtergelaten. Arthur was eigenlijk sowieso zijn hele leven een gek op zuilen. Dus op allerlei soorten zuilen. Dat hebben wel meerdere beeldhouwers, want je kunt veel met een zuil. Hè. Je kunt ermee bouwen, je kunt er een beeld op zetten. Ja. Dus daarom zijn hele leven verzamelde die zuilen van alle handen. Origineel was dit het buitenatelier, hè, ook die kraanbaan die hier in het midden loopt, die kwam uit die ruimte daar links. En grote beelden die werden dan hier in elkaar gezet en getransporteerd. Dus dit was eigen buitenruimte die langzaam is overkapt. Het was eigen atelier. Wat ik in het begin zei, hij was gek op zuilen, maar ook op dit soort constructies. Hè, dit is eigenlijk, komt uit de zeevaart. Het is puur constructivisme om iets te maken wat oersterk moet zijn, waar die schepen tegenop kunnen beuken. En dat fascineerde hem. En hier is nog zo'n paard met iemand erop. Is dat al een ouder beeld? Of wat? Nee, dat is ook uit zijn laatste jaren. Dat is eigenlijk een ruiter. Ja. En het hoofd, dat is een zelfportret van Arthur. Ah, dat is hem zelf? Dat is hem zelf, ja. Zo. Dus hij heeft zich eigenlijk een beetje zelf op het paard gezet. Daar hangt zo'n een paard in van die riemen, zeg maar. Hè? Ja. Die hangt nog in de takels. Dat is eigenlijk van binnen naar buiten getransporteerd. Er zat eerst een ander voetstuk onder en het is eigenlijk blijven hangen, omdat we dat zo mooi vonden. Wat ook mooi is, je kunt het mooi draaien en zo eigenlijk het hele mooie licht vangen. En dat gaat normaal bijna niet met een paard. Maar wat weegt dat zoiets? Ik schat ongeveer 650 kilo, zoiets. Wow. Ja. Dit is eigenlijk het hart van het huis, hè? Bij de open haard, zou ik maar zeggen. Hier ben je zelf nog opgegroeid als dat kind. Klopt. Maar dit is dus eigenlijk ook door mijn moeder eigenlijk helemaal ontworpen. Deze kamer is heel origineel nog zo gebleven als zij het had ontworpen. Ook de vloer. Zij heeft de mozaïekvloeren gemaakt, prefab, toen we nog in Beek woonden. Zo. En dat was om de 3 dagen 1 tegel. Dus daar is een jaar mee bezig geweest. Zelf ontworpen? Ja, zelf ontworpen. Dit is dan het echte atelier, de werkplaats van je vader, waar die vele jaren met de beitels en alles. Ja, dat ligt er nog allemaal zo, dat klopt, ja. Het is net alsof die gisteren er nog aan gewerkt heeft. Ja, we hebben ook eigenlijk het zo gelaten. En dat hij nog elke dag nog even een beetje bijwerkt. Ja, dat zie je vooral bij dat beeld, deze. Ja. Daar heeft hij eigenlijk bijna 30 jaar met de hamer heeft hij daar aan zitten te werken. Als hij daar zin in had. Hè. Ja. Wij vielen altijd met de hamerslag in slaap. Ja. Maar uiteindelijk nooit verkocht. Want ja, laten we zeggen, de meeste beelden waren toch voor de verkoop. Hè. Er staan veel beelden van je vader door het hele land op openbare plekken. Hè, van Maastricht tot Groningen, zou ik maar zeggen. Ja, dat klopt. Ja. Eigenlijk heeft Arthur de laatste 25 jaar weinig geëxposeerd, weinig opdrachten gedaan. Omdat hij liever echt ging... aan zijn lievelingsbeelden bleef doorwerken. Ja. Dus er zijn heel veel beelden die heeft niemand gezien.
Hier val je helemaal van de ene verbazing in de andere. Hè. Deze enorme ruimte met gigantische beelden. Ik heb het gevoel alsof het een soort museum of ook een galerie is. Was dat ook het idee erachter? Ja. Want we zitten in een kelder in feite. Ja, dat klopt. Ja. Nee, dat was wel een beetje het idee. Die combinatie ook. Je kunt er eigen multifunctionele ruimte, je kunt beelden exposeren, je kunt er werken. En vooral, wat vroeger of altijd belangrijk is in die giettechniek, dat in de zomer dat je een koele ruimte hebt. Okay. Want de wasmodellen die mogen niet boven de 20 graden komen. Dan zakken ze in elkaar. En is het wel het idee erachter om deze creatie van hem toch grotendeels en je moeder toch ook, om dat dan te behouden? En valt dat wel te behouden? Als je zoiets, hij is 5 jaar geleden overleden, en dan merk je, dan moet je daar dus over gaan nadenken. Hij heeft zelf ook wel in die richting gedacht, maar het zelf nooit geëffectueerd. Dus hij wist ook niet hoe hij dat moest doen. Hij dacht misschien wel aan iets van een museum, maar ja. Maar daarom, wat wij van plan zijn, we hebben veel raadgevingen gekregen, ook van museumdirecteuren. Ja. En die zeggen gewoon, het financieren is altijd het probleem. Je moet het onderhouden. En we hebben gezocht naar een organische financieringsmethode, dat we bijvoorbeeld beelden die Arthur 2 keer heeft gegoten, om daar 1 van te verkopen. Dus en dan kun je het zelf financieren en onderhouden. En dan zit er een natuurlijk evenwicht van iets doen en de financiering en ook het leuke. Maar in ieder geval, het streven is om de plek te behouden en dus ook ter nagedachtenis van je vader. Ja.